Met het plaatsen van de Oktoberfestkrans voor de Baron is het stadsein gegeven voor das große Forse Oktoberfest dat op 15 oktober plaatsvindt in de Baron. Goedendag! Paul, we zijn bij de Baron. 15 oktober, dan vindt hier een heel mooi evenement plaats. De Forse Oktoberfest. En dan willen we groots aanpakken, een gezellig feest en een jaarsfeer. Dat is onze doelstelling. Nou, wat kunnen we verwachten die avond? Ja, wat kun je verwachten? Een heleboel sfeer, artiesten, live muziek, bands, zangers. Gewoon de beleving, dat is echt wel het ding waar het om gaat, 15 oktober. Ik denk dat echt heel leuk is. We beginnen de avond met de Vechtale Jongens. Dan is het een Duitse hoenpapa-band met de harmonica en echt de stimmingsmuziek, zoals ze dat zeggen. Ik draai daarna tussendoor, dan hebben we nog snollebollekes. Doen we nog een rondje, gezellig! In de andere zaal staat DJ Jermaine. Daar staan ook dan weer de Vechtale Jongens. Jermaine draait ook gewoon de hele avond tussendoor. Ja, en we hebben nog een surprise act. En afhankelijk van hoe goed de kaartverkoop loopt, hebben we nog meer in petto. Dus we zijn eigenlijk constant bezig. Forse Oktober. De kaartverkoop, hoe gaat het allemaal in zijn werk? Je kunt bij de Rietshop kopen, de Primera, de Baron. En via Facebook en bij mij en bij Douwe. 15 oktober in de Baron. Ja, Kroeskort.